Hai Sranang, mi mooi, sweetie kondre. Goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden, voor, heden. Het is vandaag onze 42e programma. Ja, het jaar vordert ook, want we zijn al ongeveer 16 februari. En u ziet zelf wel hoe ver het gaat. Nog pakweg 18 dagen, dan moeten de mensen ook voorzien zijn van hun wekenbelastingsticker. En dat zal nog een hele heet hangijzer gaan vormen. Maar ja, lieve mensen, ik heb vandaag uitgenodigd Patricia Etnel. U weet, dit is een politiek actueel programma. Dus hoe kan het ook anders om ook de politiek een beetje te belichten. Goedenavond, Patricia. Goedenavond. Gaat met u? Het gaat met jou? Goed hoor. Hoe gaat het in het parlement? Goed. Hard werken, strijden, maar het gaat. Maar soms mag je echt wel boos, hè? Nou, ja, je wordt boos vanwege het feit dat zaken niet zo goed gaan, natuurlijk. Ja, dan ga je boos worden, maar niet boos, maar boos in die positieve zin, zodat er een oplossing komt in de problemen of met de problemen die er zijn in het land. Ja. Heb je het gevoel of idee dat je beknot wordt wanneer je je zaak naar voren wil brengen? Nou, natuurlijk speelt de voorzitter soms gewoon politiek en met de voorzitter, mevrouw Simons. Waarbij ze soms midden in je betoog zegt afronden. Maar na 4 jaar ben je het al een beetje gewend. Je weet hoe het spel wordt gespeeld. En ik denk dat je dan ook weet dat als je het niet in het parlement kan zeggen, heb je buiten een parlementaire oppositie die je kan voeren. Waarbij je ook nog kan gaan naar de kranten, je kan ook nog gaan naar de televisie. Waarbij je door niemand beknot wordt en je kan je dan je mening geven en je visie geven op zaken. Dus na die 4 jaar ben ik me wel van bewust dat het politiek spel in het huis van het volk ook wordt gespeeld. Kijk, er zijn nog pakweg 15 maanden te gaan naar de verkiezingen van mei 2020. Denk jij dus dat je toch wel redelijk je best hebt gedaan, of zaken die je had voorgenomen ten uitvoer te brengen, vind je dat die tot zijn recht zijn gekomen? Of zeg je, er was nog meer tijd nodig? Oh, kijk, je hebt 5 jaar, je bent bewust vanaf het begin dat je komt in 2015, dat je 5 jaar hebt om dat te doen wat je moet doen en te strijden en te gaan waar je voor moet gaan. En natuurlijk zit je in de oppositie, dus zaken realiseren gaan een beetje moeilijk als het gaat op het macro-niveau, dus wat de regering moet doen. Wat je kan doen is je stem laten horen. En ik ben van mening dat ik na die 4 jaar toch wel in vele gevallen, in vele onderwerpen mijn stem duidelijk heb laten horen. En ervoor heb gezorgd dat de standpunt van de Nationale Partij Suriname in deze ook duidelijk was naar het volk toe. Belangrijk is dat ook het volk het moet hebben aangehoord. En tot nog toe krijg ik best wel positieve reacties vanuit de samenleving. Je hebt ook daar dat mensen zijn die zeggen van nee, ik moet niets hebben van mevrouw Etner. Maar dat is ook normaal. Dat is die wereld waarin we leven. Je kan niet iedereen kan van je houden. Dus die acceptatie op dat gebied is heel erg belangrijk. En dat is voor mij een van de dingen waarbij ik zeg ook, dat is het leven. Maar dan nog ga je voor een beter Suriname. En dat is waar ik voor sta, februari 2019. Ja, niet iedereen houdt van elkaar. Ik heb het ook soms, dus ik heb ook te verduren daarmee. Maar wanneer je denkt dus om het goede werk te doen voor de mens, dan krijg je toch wel een bevredigend gevoel. Ja. Zeg, nee, je moet doorgaan, de kop niet laten hangen. Absoluut. Oké, Patricia, kijk, je bent parlementariër van de NPS en onder de hamer ligt nu de behandeling van of goedkeuring, ter goedkeuring, een legging van het verbieden van pre-electorale combinaties. Nu wil ik van jou weten, wat denk jij erover en wat denkt de NPS? Wat is het standpunt van de NPS? Oké, het standpunt van de NPS is sowieso dat wij van mening zijn als partij dat die verandering kan komen, maar het zou niet moeten gelden voor de verkiezingen van 2020. Okay. Dus dat is het standpunt van de NPS. Ik ben in de commissie, dus ik ben een van de rapporteurs. En tijdens mijn betoog is duidelijk geworden
ook het feit dat vanwege het is duidelijk dat de grondwet van 1987 geen memorie van toelichting heeft. Wat ik heb gemerkt is dat de regering heeft gekozen om artikelen vanuit die grondwet eenzijdig te interpreteren. En dat is precies daar is de sleutel om de regering te vragen wie heeft ze de toestemming gegeven om dat te doen. Want die toestemming mag je zelf niet geven voor de eenzijdige interpretatie van grondwetsartikelen. Als het artikel bestaat uit een aantal leden, dien je alle leden mee te nemen bij de interpretatie. Je kan niet slechts één lid meenemen om aan te geven of te rechtvaardigen waarom bepaalde zaken gedaan moeten worden. Meer nog, we weten dat we een gedecentraliseerde eenheidsstaat zijn vanaf 1987. Meneer Weidenbos heeft gewerkt aan het vaststellen van de grondwet. En het belangrijkste daarbij is daaruit voortgevloeid de DR en de RR-leden. Er komt een verdere differentiatie bij de RR-leden, een verdere verandering. En dat eist ook om te vragen, wie zegt nou dat de regering aan de bestuurlijke constellatie mag komen van het land zonder toestemming van het volk te hebben. Want we weten, toen in 1987 het speelde dat we een andere grondwet kregen, was het niet duidelijk wie toestemming daarvoor moet geven. En wat is er toen gebeurd? En is toen een referendum gehouden. En vanaf dat moment zegt men wel dat je grondwetsartikelen mag veranderen bij 2/3 meerderheid. Maar ik ben van mening, wanneer je komt aan de constellatie van het bestuur van het land, de samenstelling van het bestuur van het land, dan is de vraag, wie geeft jou die toestemming? Wie zegt je dat je daaraan mag komen, regering? Want die toestemming moet je mee komen vertellen van waar je het hebt. En wanneer dat duidelijk is, gaan we verder praten. Maar meer nog, wij hebben wet regionale organen die eigenlijk niet functioneert vanwege het feit dat er niet wordt geïnvesteerd vanuit de regering in het daadwerkelijk uitoefenen van die gedecentraliseerde eenheidsstaat in zijn volle en in de manier waarop het moet gebeuren. Dus wanneer we kijken naar al dit soort vraagstukken, dan ben ik van mening dat de regering ons goed moet komen uitleggen van waar ze die toestemming hebben om dat te doen. En als ze zullen komen om te zeggen, ze hebben de toestemming van de politieke partij, is dat ook niet juist. Want alleen de NDP in deze en de VHP hebben eigenlijk in het voortraject toestemming gegeven. Alle andere politieke partijen hebben hun bezwaren getekend met betrekking tot de wijziging van dit vraagstuk. En ik zeg, laat de regering het goed vertellen en laat de regering goede benaderingen kiezen, zodat we verder kunnen gaan met dit vraagstuk. Want natuurlijk moet het niet zo zijn dat je tegen het systeem moet zijn, dat je alleen de verkiezingen in moet gaan. Ik denk dat de zaak moet kunnen, maar dan moet je het goed onderbouwd hebben als regering. En dat is het, die onderbouwing is veel te zwak en ik denk niet goed uitgekiend. En op dat vraagstuk kan je heel veel mazen zien in het systeem. En die mazen kunnen gevaarlijk worden voor de toekomst van het land. En dat hebben we niet nodig. Oké, dus als ik het goed begrijp, het moet gevraagd worden als het kan. En dat is nog niet gebeurd. Denk je dat het nog komt? Nou, kijk, dus er is één ding dat speelt. En ik denk dat meneer Wijnenbos ook weet wat er speelt. Het moment is nu, na 31 jaar komt er zo'n verandering. Ja? De vraag is, wie zou dat moeten toetsen? Zou je moeten gaan naar een referendum of zou het constitutioneel hof het voor je moeten toetsen? Ja. En in deze zou het constitutioneel hof het voor je moeten toetsen. Ja. Waarom? Je bent dan als onafhankelijk systeem, vraag je, toets het voor me en zeg mij als staat, als parlement, of ik correct bezig ben. Als het constitutioneel hof jou zegt, je bent correct bezig, dan mag je doorgaan met die wijziging. Maar dat is nou het spel dat gespeeld gaat worden nu. Je moet mij komen vertellen. Als geen van die twee jou hebben geadviseerd. Het volk niet. Het constitutioneel hof niet. Wie dan? En dat is nou de kracht van het spel. Dat ze je dat komen vertellen. Toch de regering moet je het komen vertellen. En dat wil ik horen. Ik ben heel erg benieuwd naar het antwoord. Ja, kijk, je hebt daarnet ook gezegd, dus alleen de NDP en de VHP die weten dus hebben toestemming gegeven eigenlijk van ga door. Alle andere politieke partijen hebben kanttekeningen geplaatst. En ik zeg, dan moet je weten als staat, hoe ga je om met de verklaring, hoe ga je om met de toelichting.
Want of je moet het anders doen, of je zou moeten zeggen, is goed, luister, we moeten deze zaak goed aanpakken. Je zou bijvoorbeeld misschien een referendum kunnen doen. Je zou misschien iets anders kunnen doen. Misschien zou je ik heb een heel goed idee hoe het kan worden opgelost. Maar meneer Weidenbos moet dat zien. Want ik denk dat hij het weet. Maar ik weet ook dat als hij dat gaat doen, gaat het toch veel geld kosten. En met de manier hoe de regering nu functioneert, ben ik bang dat als ze dat doen, en wat zouden ze kunnen doen? Ze zouden kunnen gaan naar de VVV. En wat houdt de VVV in? Je gaat dan de DNA-lieden, de RR en de DR-lieden gaan dan stemmen voor deze verandering. Maar je kan niet alleen DNA hiervoor laten stemmen. Conform de grondwet zou dat niet kunnen. Maar ik ben benieuwd. Maar denk je niet dus dat het misschien een samenspel is tussen NDP en VHP om andere partijen een hak te zetten alleen om te gaan naar een twee-partijenstelsel? Nee, dat zou ik ook niet zeggen. Weet u waarom? Kijk, elke politieke partij heeft zijn eigen overwegingen waarom ze zaken willen doen. En ik denk dat we wel heel voorzichtig moeten zijn om zomaar conclusies aan te nemen en te zeggen dat die dingen zo zijn. Ik denk dat er een goede reden is geweest waarom ze het hebben gedaan. En we moeten dat accepteren en niet gaan gissen dat ze dat willen doen, want ik vind dat niet correct. Dus ik zou niet willen zeggen dat het zo is. Maar de regering moet nu komen verantwoorden wie ze die toestemming heeft gegeven. Toch moeten we met van alles rekening houden. Absoluut. Kijk, je weet ook dus dat Bouterse de man is van verdeel en heers. Hè? Ja. En als ik zo kijk en naar je luistert, dan gaat bij mij een lichtje branden. Dus en luister nou, hij heeft er baat bij om dit te doen. Ik heb, omdat partijen alleen de verkiezingen ingaan, ik heb ook begrepen dus dat meneer Rusland onlangs, jouw voorzitter, gezegd heeft dat hij ook alleen met de verkiezingen wenst in te gaan. Klopt hè? En wat is je mening? Nou, de NPS heeft aangegeven en meneer Rusland heeft toen ook gezegd, we gaan zelfstandig de verkiezingen in. Zelfstandig betekent niet alleen. En dat is ook iets waarmee ik zeg, kijk, je kan zeggen je verbiedt die pre-electorale samenwerking bij wet. Maar dat betekent niet dat partijen niet kunnen samenwerken. Wie ben jij aan staat om dat te doen? Nee. Er zijn legio manieren om samen te werken. De NPS heeft gezegd, ze gaan zelfstandig de verkiezing in. En met zelfstandig betekent dat je niet per se alleen gaat, maar je kan samen gaan met andere partijen, waarbij je op een of andere manier die zelfstandigheid naar de verkiezingen toe laat blijken. En ik denk dat dat veel belangrijker is dan het enge systeem van meneer Bouterse. Ik denk dat we ons eigenlijk helemaal niet met die man bezig moeten houden. Weet je, die man is een gepasseerd station, denk ik, voor velen. En we moeten ons richten op een betere toekomst na 2020. Dat is belangrijk. Kijk, we hebben nog 16 dagen te gaan en 28 februari is het zover, dus dat wij allemaal, burgers van dit land, onze wegenbelasting moeten betalen. Ik heb wel begrepen vanuit een oppositielid uit het parlement, ik denk dat het de Palo moet zijn, die gevraagd had aan de voorzitter om het daartoe te kunnen leiden. Want de mensen zijn hun rek al uit wat betreft het financiële gedeelte. Om het niet te maken tot 4 kwartalen. Wat denk je daarover? Denk je dat het kan? Ik vind het verschrikkelijk dat de wegenbelasting is gekomen. Dat vind ik al heel erg. En ik vind het erg dat de coalitieleden en die 4 corrupte zetels, dat ze daarvoor hebben gestemd. Want ze hebben ervoor gestemd. Ik vind het heel erg en heel triest. Omdat we weten dat het volk niet meer kan dragen. Het voorstel vanuit, ik denk als het moet zijn, de Palo om te zetten in 4 kwartalen dat ze het moeten aflossen of moeten kunnen betalen. Ik vind dat wegenbelasting niet had moeten komen. Daar bleef ik bij, omdat we al government take hebben. Er wordt genoeg van het volk afgetrokken. Echt waar. Echt waar, elke dag moet het volk meer betalen voor goederen, voor water, voor licht, voor benzine. Dus het wordt elke dag ietsje meer. Elke dag.
Toch? Weet je, mensen krijgen rekeningen voor water en stroom. Soms weten ze niet eens van waar die rekeningen komen, maar ze vinden dat ze, als SWM zegt dat je het moet betalen, moet je het betalen. Als IWS zegt dat je het moet betalen, moet je het betalen. Het is gewoon verschrikkelijk. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn. Ik zou zeggen, een hele fijne kijkavond verder en tot de volgende week. Goedenavond. Hai strana